Eerlijk is eerlijk, het is een hele mooie thumbnail. Ja, en ik snap ook best dat je erop geklikt hebt, waar je denkt, oh, dat is een mooie thumbnail, daar ga ik op klikken. Nou, speciaal voor de thumbnail-liefhebbers komen er zo dadelijk nog een paar. Weet je, misschien heb je ook al geklikt op deze video, omdat je de tekst heel erg interessant vindt. Dan denk je, oh, daar moet ik op klikken. En snel, want anders ben ik misschien te laat. Het is precies de techniek die heel veel YouTubers helaas gebruiken. Dat moet ik eerlijk zeggen. Ik wil daar liever niet aan meedoen. Maar soms word ik wel eens een beetje gedwongen. Dat mensen zeggen, oh, doe een nieuwe video uploaden. Wanneer dit, wanneer dat, wanneer zus, wanneer zo. Als er niks is, kan ik ook niks nieuws uploaden. Ja, ik kan het wel. Ik kan 3-4 keer per week dezelfde video uploaden. Zoals die andere gasten doen. Maar daar wil ik liever niet aan meedoen. En ik denk eerlijk gezegd dat jullie dat ook liever niet hebben. Dat ik 4 keer dezelfde video per week gaan zitten uploaden. Het slaat werkelijk helemaal nergens op. Maar ja, heel YouTube zit er vol mee, jongens. Echt waar, serieus. Ja, en daar is soms zelf Daddy ook wel eens de dupe van. Want ook die klikt er natuurlijk op, hè. Die zit ook even al die video's te bekijken. Van voor hetzelfde geld is er iets nieuws, hè. En dan, ja, dan moet ik er natuurlijk ASAP bij zijn om hem ook te uploaden. Maar ja, helaas, ik word heel vaak ook teleurgesteld, net als jullie. Dan klik je een video aan en denk je, ach, what the fuck man, kom je nou weer met die glitz aan zeilen? Dat is al lang bekend, dat is oud nieuws, weet je, hou er mee op. Maar ja, goed, dan blijven er altijd mensen op mijn kanaal vragen, Daddy, wanneer een nieuwe money glitch? Nou, en dan zeg ik altijd hetzelfde, helaas, helaas. Mijn glazen bol is stuk, de batterijen zijn leeg of hij is gevallen, er zit een barst in. Ik kan het niet, ja, hij werkt niet meer. Mijn glazen bol, ik kan helaas op dit moment niet in de toekomst kijken. Dat is eigenlijk het geëikte antwoord wat ik erop geef. En ja, het heeft ook geen zin om glitches te vragen, want als het er niet is, kan ik het niet uploaden. En ga ik het ook niet uploaden, want het is er niet. Ja, zo simpel is het gewoon. Maar ja, ik heb er iets op bedacht. En wat heb ik erop bedacht? Weet je, ik ga niet iedere week dezelfde video's uploaden. Ik maak gewoon een playlist. En de playlist vind je hier op mijn kanaal. Hier zo, klik je op playlist. En dan kom je vanzelf uit bij werkende glitches, zoals ik ze dan noem. Dat zijn alle werkende glitches die op dit moment werken. En die lijst wordt ook actueel bijgehouden. Hè? Dus als een glitch gepatcht wordt, gaat die eruit. Zet ik ook altijd netjes bij in de titel gepatcht. Dus die werkt dan niet meer. En als een nieuwe video is en een nieuwe goede glitch is uitgekomen, doe ik hem er weer aan toevoegen. Want geloof me, op mijn gele ogen, als er een goede glitch is, dan doe ik hem ASAP uploaden. ASAP. Zo snel als dat ik kan, doe ik die video voor jullie uploaden. Bennywielen, Formule 1 banden onder auto's of RP glitches, money glitches, duplicatie glitches. Je vindt ze hier bij Daddy Cool, maar niet iedere week. Dus 3 keer, 4 keer dezelfde video. Want daar gaan we natuurlijk niet aan meedoen. Dit was mijn informatievideo over mijn kanaal. Daddy Cool signing out. Zullen we nog wat thumbnailtjes er doorheen gooien? Ah ja joh, gooi er nog een paar thumbnails op. Komen ze weer. Oh ja, en natuurlijk niet vergeten om die playlist te checken. Check the fucking playlist. Check the fucking playlist. Yo, Daddy Cool signing out. Till next time. Mooie plaatjes, hè. Deze is ook mooi. Every single day. Amazing. Oh, ik ga hem aanklikken. Oh, die is mooi.